monsterachtige kerel, altijd behulpzaam. Goeie vent, harde werker. Ja, dat zei je hem omdat hij nou achter u stiert? Nee, echt net, ja? Nee, echt net. Altijd serieus en als hij vragen heeft, hij helpt je altijd dat hij helpen kan. Maar eens even een praatje, een sociaal praatje en dan begint het daar prachtig. Hoor. Ja, dus, Ja, en weet je dat sociale praatje dan hoor? Is dat, ja, over het algemeen alles nou. En over vrouwen. Ja? Ja, maar dat maakt er net jaren, hè? Daar heeft er een hekel aan om vrouwen niet te praten. Nee. Hoe lang ben je al collega's? 40 jaar al. Ik al. Ja. Ik zou je wijn. Het is jammer dat erop gaat. Maar ja, niks blijft zo dat is. Let er maar lekker Ik genieten. hoop dat er nog heel lang van zijn pensioen genieten mooi. Nou, had hem wel verdienen. Er staat een grote A op het door en een grote B. Dat betekent altijd blij en altijd bezig. Ik ging altijd de wekker op jouw roer staan. En dan skeer ik me even. En dan geur ik op, want je weet nooit wat er onderwijs gebeurt. Dan ben je in ieder geval fris. En dan ging ik naar de zaak. Doe ik even een bijtje. En dan ging ik fut. Ik ging door heel Nederland aan. Nou, dan ben we nog eens 4 uur, dus 11 uur. Nou, dat valt mooi de dag in. Nou. Ik ben bij Klootwijk in Zandel begonnen. En ik ben boerenzoon. En die man die kwam bij ons, Klootwijk, de voeren vregen, verkei. En toen zei ze mij, wat was toch letter worden? Ik zei, ik wil vrachtwagenchauffeur worden. Nou, hij zei, best bij deze bij mij om. Ja, ik zei, dat is prima, maar ik heb geen rijbewijs. Hij zei, stel het rijbewijs heeft, komt bij mij. En zij is geen. En dan ben ik in 4 begonnen. Ja, wat is mooi. Bij de Meeskendijl, een goede klantenkring heb ik. En wel leuke collega's. En ik heb een bedrijf waar alles mogelijk is. Ik heb fantastisch naar mijn zin gehad. Echt weer. Absoluut. En ik heb nog vreselijk naar mijn zin. En ik moet morgen de auto leeg halen. Want het is een mandje gebeurd. En dat doet me verschrikkelijk zeer. Ik heb een dagboek. Ik weet van de eerste dag hoe laat ik begonnen ben, dat ik jong ophoud, tot hoe laat ik eindig. Ja? En dat heb ik elk jaar opgeschreven. En ik heb nooit een dag overslaan. En ik houd alles bij. Ik zit op zo'n 4,6 miljoen kilometer. Nou ja, de ton dat is globaal. 420.000 ton heb ik in die zo'n 40 jaar verdiend. En ik mag nog van geluk spreken dat ik nooit een rare ongeluk aan hand heb. Ik wil een soort meemaken, rare dingen zien, want ik wil. Maar ik ben er gelukkig zelf nooit bij betrokken geweest. Ja, nou, het grote zwarte gat? Nee, dat hebben we niet. Zijn meer die kan wel vragen voor wat dingen, maar ja, ik moet ik een beetje thuiswijzen. No? Ja. Dan kan ik eens even een appeltje schillen en de was opvouwen. En dan krijg ik nog wel een hoffelijke vrouw, die zeurt ik net te vallen. Oké. Want dan is het helemaal zo weer, nou. Ja. Dus die is ik wel blij dat je ook thuis komt. Ja, die vindt het eigenlijk mooi. Was ik misschien ik nou wel even terugrijden, maar... Nou, Piet Faber. Zo, uit de beland al een ding heen. Ja, wat een mijlpaal dit. Ja. Het is ook wel een beetje triest, hè? Het Er zit iets bij moeders door heen. Ja, Het wakanten, Piet. ja, het heeft twee kanten, dat heeft het duidelijk. Wij verlitten me net. Nee, dat denk, Zo dat is denk ik net. Dat denk ik net. Ja, jij hebt een bijzondere baan, hè? Ik heb wel eens contract gehad, dan liet ik in het contract zetten het voer bij voorkeur brengen, let het er jouw mouse. Want dan is het gewoon altijd goed. En het is gewoon fleurig. En dat is gewoon mooi. Dat is, het hoeft net, maar het kan wel, hè? Ja. Ik vind dat voegt er wel wat aan. Maar en nou zullen jullie stoppen? Ja, dat is gewoon vreselijk. Maar ja, dit doos. Nee. Gewoon alles komt nee, hè? Tijd voor komen, tijd voor gaan. En het gaan valt net altijd mooi. Nee. Maar we redden het op. Zo is het.